up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Archimang, Lokomang, Anyonsu, Fusarana Seipsa, den you foroisi you gadri you achter tuin we spade we sini café serefi ude. Dat we bari wan sweet ka ini, ti de ude baka nanga de Prins Parbos kopu, sobu so, granlanti, wani, nana sa ba yokoromo, sabi sa epsa na ini mamaser nang. Malale fau sabi, da miston jaso, nanga wan bigi misi, wan jaja uma, di ane potblad ne mofo ta konfa dusani. En a sor bewijs esporlek uma taki akadu e woroko da mis donjanga minister voor defensie. Miss Matura ka ini. Goedemorgen, meneer Gambier. Goedemorgen, luisteraars. Het is genoegen om hier in het programma te zijn van u. Ja, na lange tijd, maar ik ben blij om hier te zijn. Ja, wow, sweet Odi. Zo, we minister, dat ik voor we verstaan, dat je begrijpt dat ida defensie, dat mi wan actie taki, sana a woroko, wan nana sa sanga ba yoya, wan tusmane, verstaan asanif defensie, tetak defensie, dat is mijn berika taki, dem go feti of na sang. We ministeri jaso da yuna edeman van ministeri, de ka verter desma, sang a defensie apparate hou in. Volgens haar grondwet, Ja. belangrijkste taak Defensie Abi is het bescherm Akondre, bescherm Suriname. Ja. En het tweede belangrijke taak van Defensie Abi is ondersteuning bieden. Ondersteun het ministerie van Justitie en Politie, maar alle overheidsafdelingen. Ondersteuning in tijden van calamiteiten, rampen. Alle soorten andere ondersteuning. Als gevraagd wordt, dan moeten we dat bieden. En lek van alasma sabi, dat zodat die de fiti voor beschermen konden. Ja. Maar in vredestijd, a situatie verandert. Want rakondre no kan zomaar, want organisaties like VND en tekenen verdragen. Dus het gaat niet zomaar dat we hebben andere soorten uitdagingen, like terrorisme. Cybersecurity en andere dingen. Dus wacht. Minister, dus zei je tegen mij zo, dus de taken voor de soldaten, nanga doef des koto, want het over cybercrime, dat is de overlap des refi, dus een soort samenwerking de. Altijd een soort samenwerking de, omdat schoto nanga soldati is zorgu wansani. En dat naar veiligheid, dat naar bescherming voor Akondre. Ja. Ja. En bescherming tegen alles, alle soort aanval, terrorisme aanval, maar ook cyberaanval kan komen. Weet je, we leven in een digitaal tijdperk. Ja. Dat buitenland of zomaar terroristische groepen kan vallen aan. Dat hele systeem, want we werken met geautomatiseerde systemen, dat kan vallen uit. Dus dat want taki iPhone, dat i opbouwen sani, dat ik het gewoon from bereik, die kan zorgen dat ik go denken aan hertra soort sani. Dus wij moeten voor die bescherming zorgen op alle manieren. En samen met de politie, maar ook alle andere diensten, brandweer dit toe, NCCR dit toe, DNV dit toe. Ja, want me begrijpt dat ik worko live doe. Maar sana de progress, dus me bedoelt dat ik de vooruitgang, zij meki minister, zij meki die go dape in a legere want ino de wayari minister ete. Maar de cafeterde een beetje smaf me, mek de verstaan, vooral de jongwang. Voor sabi, want a leger nom jes wan bubulaas. Nee, zeker niet. Maar sabe do etimungba is, we hebben een aantal uitdagingen. COVID-19, eigenlijk een bedreiging aan veiligheid voor alasma. En sabe do in COVID-19 is, we ondersteunen het ministerie van Justitie en Politie, maar we ondersteunen het ministerie van Volksgezondheid toe. Juist. We hebben onze koks, zoals zei ik, want in het academisch ziekenhuis waren mensen besmet, dus we hebben daar ondersteund. Wij ondersteunen BOG,
wij ondersteunen NCCR, bewaking. Wij ondersteunen alla principes, maar de geïsoleerd of COVID-positief, we bewaken de pressie. Wat we ook doen is, wij ondersteunen brandweer, wij ondersteunen luchthaven. Dus we bewaken bijna 30 overheidskantoren. Dus dat is enerzijds wat COVID. Anderzijds is COVID extra regels nu. Ja. En wat we doen is, we ondersteunen het ministerie van Justitie en Politie voor handhaaf de regels. En Schouten zodat die samen is surveilleerd en ze treden ook op. Daarnaast hebben we ook grenscontrole Ja. bij op onze rivieren, de Marowijnenrivier en Korantijn. We hebben die controle een beetje opgevoerd. Maar het is niet makkelijk, omdat elke dag honderden, bijna 80 Smai Abarakong. Abrakong. Dus elke dag. Maar we kunnen niet stil blijven en kijken. Dus wat we hebben gedaan is, we proberen met de middelen die we hebben, toch die surveillance op te voeren. En we doen het samen met de Franse autoriteiten. Mooi Want zo. beide landen hebben er belang bij. Want kijk, we willen niet stoppen het verkeer. We willen niet dat helemaal mensen, maar we willen wel dat mensen veilig. Dus dat controle moest de. Ja. En onnodig, we willen dat alleen essentiële dingen, want die grenzen zijn gesloten, dus we willen niet hebben dat. We willen dat essentiële mensen alleen de grens oversteken. Ja. Zo, maar minister, mi abwan actie ete. O aantrekkelijk al leger de, die wan jong wang, die wan tron surdati. Want in Berika tak surdatan of icha wan gono mai skoru e waka. Ja, trasane do ina surdati toch. Ik kan leg op je zo uit. Ja, kijk, het is, laat me dit zeggen, het zijn van een militair, voor weer een uniform. Ja, Het is niet aan ieder gegund. nee. Het is een heel belangrijke taak. Ja. Het is een taak om je land te dienen. Om je land te dienen. Het Ja. is vaderlandsliefde. Het is dienstbaarheid. Het is niet aan ieder gegeven. Een militair is bereid om zijn of haar leven op het spel te zetten voor je land. Weet je, en dat is true vaderlandsliefde. En dat is echt, als we dat hebben in een land, hebben we geen enkele crisis. Want iedereen gaat zijn eigen bijdrage leveren. Wat we tekort hebben in dit land hoor. Want we zien dat alles, maar ik probeer voor tekwans aan voor overheid. Maar die cultuur moeten we gaan omdraaien. We moeten juist beginnen te kijken hoe we ons land gaan ontwikkelen. Dus- En dat begint met je werk serieus nemen. En dat doet leger probeert. Ik zal niet zeggen dat alle militairen zo zijn, maar dat is wat we proberen binnen het leger mensen terug te brengen van hey, dit land is van ons en geen enkel ander land gaat dit land komen ontwikkelen. Wij gaan worden wat wij zelf van dit land gaan maken. En het begint met je werk serieus nemen. En als je militair bent, dan moet je beginnen je werk als militair serieus te nemen en je bijdrage te leveren. En dat is wat we vragen elke dag aan de militairen. En dat doen ze ook. En ik ben heel trots op ze. Dat ze, ondanks, ook al zijn we in vredestijd, dus Ja. fetino de, Ja. maar dat onze militairen overal aanwezig zijn. Bij de grenzen, ze beveiligen, ze trainen, ze ondersteunen andere ministeries. Ze bouwen. Ze hebben afgelopen periode 3 of 4 gebouwen neergezet. Ja, man. Scholen, hoe heet het weer? Het overheidsgebouw, het ministerie van Buitenlandse Zaken. Asiana schoongemaakt. We zijn nu bezig andere plekken schoon te maken. We hebben op het ministerie van Defensie ook gebouwd. Dus hoe dit dienstbaar. We zijn dienstbaar en we ondersteunen overal waar we kunnen. Bijvoorbeeld het vervoeren van schoolkinderen. We ondersteunen ook kinderen met een beperking waar we onze bussen en onze chauffeurs inzetten. We ondersteunen bijvoorbeeld ouderen die vragen om vervoer om van ene plek naar andere plek te gaan. Weet je, we proberen zoveel mogelijk kwetsbare groepen in die samenleving te ondersteunen met de middelen en mogelijkheden die we hebben. Bijvoorbeeld onze zwaar materieel, die grader bijvoorbeeld, hebben we ter beschikking gesteld van het ministerie van Openbare Werken, zodat zij eigenlijk kunnen helpen met wegen begaanbaar maken. Egaliseren. We Ja. hebben wat materieel in Albina gezet, Mungo, waar die bevolking ook geholpen wordt door dat
die eenheid weer geëgaliseerd en problemen oplost. Dus if me verstaan boom, dat een leger, zijn minister etaki, dan een leger incorporeren serefi nanga de tra ministerie voor zorgen dat jara ontwikkeling komt. Zo, maar mi ab wan kriboy actie na je minister. Wan jong wan die wan kooi na leger. Sa akaleri in een leger. Heel veel. Laat me dit beginnen te zeggen. En ik heb zelf die training gevolgd. Dus Ja. ik kan verteren voor eigen ervaring. Ja. Ik volg toen elementaire opleiding voor militairen. Ja, ja. En wat ik kan vertellen is, het begint met je focus. Wat wil je doen? Wat wil je in je leven bereiken? Hoe ver wil je gaan? Tweede is discipline. Je kan zoveel willen, maar als je niet de juiste attitude hebt, niet de discipline hebt, dan ga je niks van kunnen maken. Dus je begint met discipline. En daarom sta je er 4 uur op en dan ga je sporten. Een militair kan zijn of haar werk alleen goed doen wanneer je fysiek en mentaal fit bent. Dat wordt geleerd. Vaardigheden. Hoe je kan omgaan met een wapen. Maar hoe je kan beveiligen, beschermen. Al die zaken worden getraind. Kameraadschap. Dat je samen moet werken, dat je elkaar moet ondersteunen, dat je elkaar niet moet laten vallen, dat je elkaar moet vertrouwen. Dat zijn de dingen. En maar dat is ook belangrijk, Pissie. onderhoud. Wat we hier merken dat we weinig aandacht besteden, maar in het leger leer je netheid en onderhoud. Ik heb zelf meegemaakt dat wanneer je spullen krijgt, dat je het op mesbreedte afstand, alles moet op dezelfde afstand gevouwen worden, heel netjes zijn. En dat krijg je, dat leer je. En dat zijn basisdingen om iemand succesvol te maken in het leger. Maar ook onderhoud, waar je moet zijn, je kantoor, je huis. Dat gaat ook thuis bij ons, dat je moet proberen zo goed mogelijk te onderhouden. Dat zijn vaardigheden die je leert, maar heel veel andere dingen die je leert. Hoor. Dus het is goed dat jonge mensen bij het leger komen en dat ze die dingen leren. Nu zijn we en dat moet ik even zeggen, gestopt om nieuwe mensen in dienst te nemen. Waarom doen we dat niet, maar we gaan in de toekomst wel doen? Is omdat we in een crisis, in een financiële crisis zitten. Dus we bezuinigen. We bezuinigen. En we hebben, eigenlijk moest ik dit jaar 60 miljoen SRD bezuinigen op mijn begroting. Want we willen die koers zakken, we willen stabiliteit creëren en dat Ja. kan je allemaal met bezuinigen. Behalve dat zijn we ook bezig te kijken hoeveel mensen hebben we werkelijk in het leger nodig. En waaraan moeten ze voldoen? En pas als je dat weet, hoe groot moet het je leger zijn, Ja. dan kan je inderdaad plannen van zoveel mensen. Je kan niet alle dol mensen in dienst nemen, net als wat in de afgelopen periode is gebeurd. Dus dat gaan we niet doen. Maar we gaan kijken hoe we een balans kunnen brengen in onze begroting. Want op dit moment is de situatie zo dat meer dan 500 miljoen SRD op een begroting. Ja. En 95% van 500 miljoen wordt besteed aan salaris alleen. Zo dat is. ja, Dus en iemand ik doet heb terrasan moro. Niemand doet terrasan moro en dat is geen gezonde zaak. Dus je moet een balans brengen op je begroting waar je zegt van luister, bijna 80% gaat naar personeelskosten. Dan reserveer 20% voor een begroting voor investeren in allegre. Voor bij crossie, voor bij wagi, voor bij alle soorten sanisa de van nodig, voor professioneel in allegre. Zo, minister, we taki grantani, u breedtief bij Abidjan zo ti denanga unu, en kan de ja een laatste woord, want te taki, die zijn no nananga sasa, yo takanga de jongwang, de aankomende, het volk van morgen, zo bos kopu je abjiden. Nou, laat me voordat ik afsluit, moet ik zeggen dat we heel veel samenwerken met andere landen. En deze week krijgen we onze collega minister van Defensie van Nederland op bezoek. Mooi. Daarvoor hebben we de admiraal Veller gehad van Amerika. En volgende week krijgen we de generaal van Frans-Guyana op bezoek. Dus we werken heel veel samen met andere landen. En mijn boodschap aan alle jongeren is, dit land is van u en van mij. Dit land gaan we zelf moeten ontwikkelen. Dit land gaan we alleen kunnen ontwikkelen als u uw bijdrage levert. Als u in uzelf investeert. Als u uw rol serieus neemt. Niemand gaat dit land ontwikkelen. Laten we de handen in elkaar slaan. Ko jip bouw akondre op.
We hebben iedereen nodig. Wie u ook bent, waar u ook bent. Iedereen hebben we nodig. En laten we de handen in elkaar slaan. En bouwen konderen op, zodat jij het beter hebt. Maar ook de generaties na ons, dat we een mooi Suriname kunnen achterlaten voor hen. Mitaki grantanje minister, dat u hoopt dat u café niet want er lees baka. Altijd. Zo, we nana sasa bayok, koromo wala mala, ube aba minister ja. En het is een mond vol, nou minister zij kan ze doen takang en herdi. Want nou een ijverig minister, nou een jaja sarana uma. We taken tanje toe, dat hebben teken ten voor constant ook ja zo in het programma. Utaki garantanje. Dat we nog leren. Jongens, abeng en jongens, sabeng. Sranang, na je mama, je doti, je libidbe. So, we nana bayo, kromo, sasa wala mala. Ube chisa minister voor defensie, so buso wan de jaja uma. Maar no ya so, post don ja, da bra jompo ka ini. Ja, mas ragamo, dam de bakatide. Sama nga yufu presentera programa. Maar volgens mij bidding, maar bardes ma odi trase de diasporas ma ala de man de arku na trase, de senaman di de na trase, we barde ma odi. Want tu sabi dat de mate arku unu ook toe. Isab mas ragambo. En natuurlijk, unu fa programma disi, we chade san fa de sande, toch? Iya toch. So, we dan isap te woro gondre doti, te ka lok te kanga yun doti, en bra rut no bede, dus daar kan mus kanga yun so. Natuurlijk we kan aan zo, want we luku sepsa, we tak over, we tak altijd over, also san broko, sa de mam repareer. We repareer. We repareer, Ja. trame tak renovatie. Renovatie. Igra auto, Ja, ala de to dat we taki. Nee, renovatie na Haagse Post. Dus dat die. Maar we tak repareer. We repareer man. We En no. te repareer van mij Ja. man, de mitanga sani. Je mitanga tori, sang eigenlijk e broka oso. Sabe broka oso. We yere ja. Mhm. Wamoro takrusan sankan ko new oso. Isabia wan bubo. Egwen udo. Ja, ja. Da aitrowe siri. Ja, mi sabi. Dus dat teisha uda verfi mooi. Persang e finga. Olo. Olo, wa Ja. ole kondape. Dat mi sabi. Dus mi bra dat imiti. Natuurlijk om iets aan het doen. Fawaka. Want ik maar zeggen, bo. Volksgezondheid. Ja. Kotak over volksgezondheid. Mooi zo. If volksgezondheid deed, dat je moet ook te dressen. Ja. Desim dit toch? Ja, er Want is if je mij ziek, amangwa apotheek, Ja. of agwa de mango opereren man, Dresim de. desim de. Ja. Dat je si safe sanu. Want als je repareer, o de bezig is luka oso. Ja, Zeta toch. oso. Eseti. Dat we si no safe sa, BGVS, naar de Ja. massecha dressi kom. O de mij mek dresim. Mek dressi, alles aan mij doen. Maar ik Zo. ook toe, dat je ziet dat je a vorige regering,
Dus 2019. Kom in 2020. Ja. Want ze zien pai dape. Want mooi in pai dape. Want om een miljoen. 3,5. 3,5 miljoen. Ja, 3,5 miljoen. Zijn een USD of Serda? Amerikaan dollar. Amerikaan dollar. Ja, wat is dat? Dus Door aan- Sintja komt ook. Door Oceaan komt. Ja toch? Ja, dus me bedoel dat je in een mango bij een Serda. Nee, kijk, ik kan tegen sinds dat je zet om, dat je door ding ongeveer de 54 miljoen SRD. Zijn dat die? 54 miljoen SRD. Ja. Zo, maar sana a grondfator disi. Agrofatoris na masarga motegi bepaalde tabletten, dressie, Ja. like antibiotica. Ja, no me grapanga san dat ja. Antibiotica no tewan sa misabiara, Ja. tewan mai opereri, ang de wanati probleem de, Ja. dan meestal de dat regi antibiotica fu yepi moro snel fi kon bedre. Ja, dat afcheert akru bacterie. Dat is toch. Anga de san dat Dat is toch. Dus if nanagwa atoso zou we klop af, Natuurlijk. dan if antibiotica no de, Ja. dan nana klari. Nee, dat is maar nog de man Marokko. In de Marokko toch 5 euro. En daarom, minister legt uit ook toe, dat hier no. Ja. Als aan is dat kan het directo voor afdeling dat hij. Ja. Dat hier no. Binnen een wiki, we zorgen dat we trusamoni we je kafo no maar je ala direct. Nee. We je chip zo. Alleen dat ik zorg dat ik voorraad vullen baka. Dat die en de man tak ook toe direct aan de medici, de man de opereer. De specialist, Ja, anga tak de aan datara. Ja. Dus aforina heeft de datara. Mhm. De man tak anga de man tak Ja. oripje patiëntie atore seti. Ja, toch, dus- Unaf las ati. Nee, als aan nog zit die want ja, basan het nodig. So, maar emalie taka san disi. En na so etja sotok. Ja. Want dat je begrijpt dat je dan want tra ole op een baka want tra presi. Ja, tuurlijk. Want in tapa olo disi want gezond volk, no volk die katja ontwikkelen. Ja. En als je no zorgt dat je volk dan gezond, los voor sport aan de terras aan die van sanip sangai ongeluk op dagale kaleng. Ja. Je verstand, de van sanip sangai de gaat dat er zijn van jepi. Ja, sa zijn er ook al. Ino kan gaat dat er, dat igo luku dat er mooi fesi, de gue baka. Nee, en ook kan. Want je ziet zelfs samen met Gambo, soms steekt dat er, Ja, dat is gewoon een recept, ja, dat je apotheek moet toch? ja. De apotheek tak hier una badisera. Het is nog there. Ano de. Maar je ziet een probleem, zij de adres no de. Want if you no pay you pay man, Ja, dan if je jaren ko na kon, ne pay. ja. Da fara mo se ne konji. We disi ano udu loso. Da sane. Dis na a bubu de gue na udu. En dan maar ze gue postuara. Ja. En dan maar me gangen. Ja. Dus teya wan oso na sasa bayo kromo. Wan udoso. Da eshi siri na grong. Chip siri. Na mo akafalek mo udu loso want in esha padati. Ja. Ja. En disi na wan desan dis toch. Isabi dus onvoorziene omstandigheden. Ja. Dat je shatori masara Gambo en leksa utaki. Mek de volk sabi. Bepaalde man de meki bari. Ja, Taki hier no. Asan makkelijk te een regering, aan regering kon de tak, binnen 9 moet je zitten toch, want de man tak do zitting. ja, Binnen 9 moet je zitting. Dat de mij leg uit. Ja. Maar dat teken met de toor die zie. Dus- Asan zei taki. abobo. Ai. Ja, Dan, nou een probleem. Omdat, temi de sanati, ja, dan, lek zou tak ik ba, je reserveer wat money, voor de attratori, ja. dan, aslag die sim teki. Ja toch, omdat ja. Reserve no de, Nee. dus doordat reserve no de, dat zij genereer, bereikt dat je doet disi, Ja. isabi toch. De no man doet disi, dat disi wakti baka, Ja. maar neem tapa olo. Ja. Omdat a pilar di pori, Mhm. BGVS, Mhm. a 3 miljoen, Ja. 3,5 miljoen. 3,5 miljoen Ja. dollar. Mhm. Ja, dus dat a money dat hij moest go vervang a barchi dat hij, a balk of postu dat hij, Ja. pa bubu nyang, voor vervangen want hij verdelen ka bubu. Dem sorgu taki, tenana sa sanga bayo, guadatara, dem fenderesi. Sasane go. Ja. En een minister belooft, dat kan adirko dat hier no was zitting, alles aan zitten binnen een wiki, alle de to dat is zitten. Zo, Ik graag het ook maar Gambo. ja. Maar ja. Maar jere ja. Daarom meki, de man taki, wa patiëntie uma, na wan gudu uma. Ja. Isabi. Ja.
Want wie is feit draaien? Lontu in alibi. Wa manengere, mana moeder, de vrouw, de huisvrouw, nana, sasa, ade zet beleid in a oso. Dat zijn euro. Je begrijpt toch? Dat zijn euro. Dus, if de na patiëntie, isabi toch? Da libi no mango toch? Nee. En doordat de a patiëntie, want zo lees Shak kan da wichi di shak chatak te kong, kan da trawichi shak kan a fertek, da shak tak we yere no nana, a wichi di si krawerchi no fado na fasi. Da nana no mak boos. Nee. Ja toch? Nee. Da nana moest a patiëntie. Ja. En patiëntie, nou een bonsani, maar te afrok te kadoro, da sweetie, Alex Sapati ja toch? Ja. Maar dat de regering tak ook doet toch? Juist. De regering, aksa volk tak hier, a patiëntie, want de sanse om miti, eigenlijk nou passie pewe go, maar passie no asfalteren. Na dungru busi. Busi, olo alasande. Ja. Maar tu doro, pum doro, Ja, da je siwan grat passie, wan garat pi pasi. kan reangai bicycle, De kanya Sapati. alasani kan do. Ja. Want dan usetenji. En Ja. dat de mij bedoel was setting, Dat de mij bedoel na nga maar wo a setting. patiëntie de chuzo. Patiëntie moest de. En luku geduld is een schone zaak. Ik kan draaien pot 5 wani. Isabi toch? En wansan mi wan teji desma bararut. Tak teg masar gado e ji wansani. Ane melde yara. Ja, dus dat hij. Ane melde. Dat 100%. Zo. Maar dat doet die authority disi over patiëntie na nga desan dati. Dus dan verstaat dat ik botro switi. Maar barim tapu. Maar de tijd misschien dat pe. En ook dat pe. Afrouw de let ne baka. Lid ne zie. Ik kon Ja. wel doen dat hier nog tijd. Tijd. Ja. Nou, maar wat die bakken. En asan is het aan tijd. Natuurlijk. Nanga tijd asan is het. Dus de archi maluku manana sa sabay yokromo da we bari odi. We taki garantan je taki teki temf archi en luku. You press par programma. Sobuso anyunsuf sarna seipsa. Dat wan taki. Samuan te junu te da oso ina no te du. Da figos donde le fanale yara so. De luku abra fenser de shitak wan smara rip santi. En je weet, we hebben vruchtbaar land in Suriname. Ja. De is wan rip santi. De bidje denk ik dat ik dan me pot vivita weer dat pe tu antrua, dribanta, tu pepere bon. Anga wan bacha se yoso, de abipje sopo wiri. Daar ben je al een heel eind op weg. Helemaal. Isabi. Dus een advies naar UNO, lek jong wang en de bidje wang. Tuusiani na grond pranuansani, maak je economisch weerbaar. De zeker dat je het napangay toevoetin hè, zweef moro. En brarut? Dat is zo. Helemaal zo. Maar er gaan we misrefaf. Tap nou. Maar we accessen naar volk. Dat hoefa alleen kon nou. If je trouwe doti tap strati. Ala den kokro, ala den sano tapu. Waardoor je zoom. En nou je ziet. A regering, dan gaat de DRRR, de man is bezig en je hebt a regering ook toe, voor haal den goter op, dat je moet zorgen, dat je hem terug doet in de strati. Want je know wat naam en je lobby kondre. Natuurlijk, met baron ode, te wantralisi. We taki grantani, maar wan prespartori. No spoit you berem. Mayeng of wayeng. Want a garasi dati, e ori fa santi no saka go fura go trobaka. Mitaku grantani. Get up, stand up. Stand up